De formatie in Noord-Oost-Friesland is roem. Er leidt een lokaal akkoord, waar het verbinding met de Mierskip centraal staat. Het nieuwe bestuur zal bestaan uit 5 manleden. Pieter Braaksma van gemeentebelangen, Sjoerd Keizer en Jouke Douwe de Vries van Zin en Antjelle Soeboer en Bert Koonstra van de FNP. Programmatisch als lokale partijen heel dicht bij elkaar lezen. Wij trokken eigenlijk alle keer uitvieren wat ik heel dicht bij het headlight. Wat is alle keer na aan het headlight. Wij trokken er een echte drive is bij ons alle keer om deze periode echt de schouders onder te zetten. We willen ook dat de wethouders een deel van de dorpen echt onder hun vuur kunnen nemen. Contactwethouders nemen we dat. Dus dat vinden we heel belangrijk. Dat we een grote gemeente zijn, maar dat de afstand net groter hoeft te worden. Er is in de aankomende jaren wel een financiële uitdaging en die geeft het bestuur met volle uitvoering aan. Ook richting Den Haag is immers duidelijk. De ko is leeg. Mijn oren worden uw begrutting staat sabot onder druk. Terug te kwatten op het gemeentefonds, de herindeling van het gemeentefonds, wat er waarschijnlijk inleveren moet. Maar ik denk in de zwaar die Den Haag bij ons uitvieren door de schutting kippert, dat we net genoeg voor betalen krijgen. Ja, als we net er te kwatten oprennen, dan kunnen we u zien alle gekke bochten verringen om die begrutting rond te krijgen. Maar wij zeggen die rekening, maar ik wil waarom. En dat signaal moeten we heel duidelijk aan, net alleen nog als Noord-Oost-Friesland, maar als alle gemeenten in Friesland. Tijdens de vorige rietsperiode binnen een aantal zaken tegen goed gaan, maar ook een soort dingen net zoals Weenske. Het aanstaande college weet dus wat zij onwerkje matten en weet ook wat het verschil wezen zal. Je leidt een akkoord en je zit een coalitie dat alle keer het vuur in de ziel ontstutsen is en niet alle keer reden bent om van alle weekend de tosken erin te zetten, wat een drive in zit. En ik denk dat dat op dit moment een groot verschil is. Tijdens Santje Maaien worden de plannen presenteren onder Rie tijdens het peteer. Als alles nevens plan verrint, wordt het nieuwe bestuur tijdens je 9 Maaien installeren.